Kom je doen? Oh, ik sta voor je. Ja. Ja. Kom maar die kant op. Ga je doen? Kom je helpen? Donk? Yes. Ja? Kom je helpen sleutelen? Deze moeten we maken. Ah, wat een gemene week. Wie? Ken je die? Wie is dat? Weet ik niet. Misschien een gemene. Is dat een gemene? Dat past niet. Dat is ook wat. Moet jij hem even aanduwen? Ja, goed zo. En help je papa wel eens vaker, Mart? Heel vaak. Heel vaak, hè. We hebben samen de motor van oom Rudolf gemaakt, hè? Ja, toen ik nog een baby was. Ja. Dat kon je ook al bijna, hè? Heel snel, hè? Ja, heel snel hebben we die gemaakt. En toen ging die weer stuk. Ja, had hij weer een ongeluk, hè? Ja, toen hadden we weer een lekkere bank, weer Ja. een lekkere bank, weer. 3 keer, hè? Ja, en weer. Is zo'n motor of een racemotor? Een reusmoed. Kijk, dat dacht ik al. Maar het is meer van de racemotors, hè? Je snelle motor wil, Mart. Hè? Dik 20 jaar terug ben ik ermee begonnen. En er was zo van mijn zwager uit Hallie en die in de buurt was niets. Dus ja, toen ben ik eigenlijk van lieverleerd zo zelf al begonnen. Af en toe wat gekocht en uitgebreid tot een beetje wat ik nu heb. En deze heb ik een tijd terug ingeruild en wat opgeknapt. Wat extra chroomwerk erop. Dat hij gewoon netjes ervoor staat. En die is voor de handel. Dus dat heb je er dan een beetje bij? Nu doe ik het erbij. Ik heb 7 jaar lang alleen dit gedaan. En daarvoor heb ik altijd een straatmakerbedrijfje. En nu, omdat het rustiger is in de handel, ben ik weer intensiever bezig met straatwerk. Je giet wat op en deel. Ja, het gaat weer op en neer. Ja, klopt. Ja, Beslittermaker en Harley dealer. ja klopt. Ja. Ja, de Hallies moeten ook over de straat rijden. Nou. Dus. Jo biedt het complete pakket. Ja, we doen alles. Ja. Dit huis is sticht in 1510 ongeveer. Popta was heel ijdel en dat zijn naam onsterfelijk bleu. En daarom heeft hij bepaald dat zijn huis nooit meer bewennen worden mocht. Want zodra je daar een oor in wenning liet, dan is het huis niet meer om Popta gerelateerd, dan is het door een naaie bewenner. Maar het hiet nog steeds Popta-slot en dat is dus een teken al van wij weten nog steeds na 300 jaar dat dit het Popta-slot is. Wij gaan naar binnen. Daar is het lekker koel. Popta, wie in ieder geval een hele pronkerige man, want om het hutje dan komt een wapentje van Poptatje. Die man die hier dus eigenlijk wel 2 kanten. Hij wil graag pronken, maar alles wat er hier, ik met die, maar ik had de hoers van hem. En aan de andere kant dan holpen we een heel soort meisjes. Ja, twee strijdige man. Weet je wat een patserke dus? Maar ik wil een beste vent. Ja, precies, zoiets. Ja. Popiopie. Popiobi-slot. Ja, inderdaad. Popta hier in zijn testament schreven dat na mijn dood moet gezocht worden naar een goede man en een goede vrouw die hier de boel bestieren. En nou ben je dat? En ik ben nou de slotbewaarder. Ja. En slotbewaarder, ik had het even opzocht, slotbewaarder betekent beheerder van een onbewoond kasteel. Klopt hier wel, want dit huis is al 300 jaar net bewennen en dat is natuurlijk iets heel bijzonders. En behalve schildering? Behalve schildering, meisje van wat muziek, jongen wat. Nou, Wat dan? dat bekendste noemen, dat is wel, denk ik, wat een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Nou, vooruit. We hadden leeftijd, dus we hoeven echt niet meer te schamen. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Had je genoeg geld nalitten om een huis in een goede staat te houden, 300 jaar na dato, ja, dan heb je het goed geregeld.
En de stichting had ik nog een aantal boerderijen en landerijen en daar wordt dus alles van kosten. Dus ik onder oren de slotbewaarder, gelukkig maar. En we gaan natuurlijk de tuinbaas. Dus voor die hard pop daar hadden je de boel nog wat bij. Ja. En hoe is dat? Nou, dat is leuk werk. Ja. Maar ja, ik ben eigenlijk bijna 22 jaar rond, dus... Hoe lang? 22 jaar. Dus ja, dan mag ik wel mooi vinden nog. Ja. Dat laat je er mooi strak in net. Ja, zeker. Ja, dat is van de laatste jaren, hè. Dan gaan we een mooi stielkantje bedel zet. Zo, dan gaan we mooi de lijn door de lijn dan met het skerkenbalans te knippen. Want schrik je er wel eens? Met het skerkenbalans, ja. Je rent één keer in de 2 weken de kantjes eraf. En dat doen we dan het stieldel. Want dat komt maar krek dus. Ja, dat komt heel krek. Ja, dat mat ik. Ja? Ja, zeker. Dat boer pap dat zag, hè. Moest alle keer mooi keurig en strak. Pap daar zullen ze wet? Pap dat wel eens wet. De Popta die regeert nog steeds uit zijn grijf heen. En op de achtergrond is hij altijd aanwezig. Nou, daar hing het er. En ik viel als een priemende eer eens even. Maar ja, dat is natuurlijk heel bijzonder dat die man 300 jaar lang dit al je fastline had. En dat het nog steeds zo functioneert. Wat een mooie dag. Het is een mooie dag.